tradities en gebruiken te bewaren, is het goed om ze op papier te zetten. Of op onze site natuurlijk. Willy Wilbrink, u zet buurtgebruiken op papier en deelt ze vervolgens ook uit aan de buren. Maar wat nou als de buren niet mee willen doen? De buren niet mee willen doen? Ja. We hebben een hartstikke gezellige buurt. Maar u bent ooit in die buurt komen wonen. Hoe werd u toen ontvangen? Ik ging trouwen. En dan, als je trouwt, word je opgenomen in de buurt. Oh, dan hoor je erbij. Dan hoor je erbij. Of als je in de buurt komt wonen, ja. Hè, in een huis daar, hè, dan, als je het dan helemaal goed doet, dan ga je naar de naaste buren en zeg je, hoe gaat dat hier? Wat zijn hier de gebruiken? Hè? Nou, en dan nodig ze de hele buurt uit en dan komt de fles op tafel en dan komt er een drankje, iets lekkers en dan ben je buurt en dan hoor je erbij, bij alles. Het is natuurlijk geen familie, maar het is wel heel dichtbij. Ja? Ja. En waar blijkt dat dan uit? Nou, als ik morgen vroeg op de stoep sta of morgenavond of van, oh jongens, ik zit in problemen, help me, dan kan ik bij al mijn buren op de stoep staan. Oké. En dan hebben jullie ook één vaste traditie, heb ik gehoord? Nieuwjaarsschieten is, in het verleden was het, toen ik in de buurt kwam, bijna 50 jaar geleden, dan begon altijd dezelfde met van 2 januari, komen jullie nieuwjaarsschieten? Nou, en dan met de olieballen en alles erbij. Nou, en dan waren we 3 januari, 4 januari, 7 januari. Maar even, ik denk nieuwjaarsschieten. Is er ook daadwerkelijk iets te schieten? Nee, daar wordt niet meer geschoten. Maar dat gebeurde vroeger wel? Dat werd toen nog wel door de jongelui gedaan. De kinderen van de basisschool, totdat je zo'n beetje... Nou, in mijn verkeringstijd heb ik het ook nog gedaan. Dan ging je op nieuwjaarsmorgen de buurt rond met knappetjes en met kronkrakers of hoe heet het, die zeg ik dat goed. Maar nu is dat dan een beetje veranderd, maar zo'n buurt wordt natuurlijk ook groter. Dus ik kan me voorstellen dat je dat op 1 januari misschien niet helemaal redt, de hele buurt rond. Die kinderen wel. Okay. Maar die avonden, nou die werden januari, februari, maart, waren ze wel zo'n beetje rond. Maar nu... komen we het hele jaar niet meer rond. Want nu moeten we in november nog bij elkaar komen met een stel dat geregeld is. En dan zeggen we ook, gelukkig nieuwjaar.